Doet ik graag de lach weer eens vlecht, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, daarom een beer op Skimon zegt. Beer boeloe, boeloe de beer. Wacht oh wacht, beleven te deze keer. Jonge poeskes. Ga, beer Boeloe, wat leuk, jonge poeskes. Ja, die Jannie. Hoe krijgt ze dat dit weer van elkaar? Roept Sipke op tuin. Ja, Sipke, het is Pieter de Bois, hè? Snapst wel, bedoel ik. Nou ja, ik wilde die nou wel een keer uitlezen, hè, maar nou... Ja, dat weet ik allemaal wel, beer Boeloe. Van Pieter de Bois en de Jerrebar en zo. Mompelt het beer Boeloe. Oh ja, van de Jerrebar en zo. Als het thuis komt, doekt beer Boeloe eerst maar eens in de kast. Lekkere warme dekkers. Nou, dat zal Jannie wel fijn vinden. De poeskes mij het net koud krijgen. Op Sint-Jen kinderen de krek bij. En een doos mag terecht komen. Nou, daar kan het dekker nou mooi in. Oh, wat zal Jannie opzien? Even later stiet de dozen met een mooie roze tekken al klaar. Nou, dat is klaar. Nou kunnen de poeskes wel komen, denk mij. Miauw, beer Boeloe. Waar bent u toch heel tijd mee dwalen? Miauw. Zat Jannie, als ze beer Boeloe zijn slipkamer in rent. Ah, Jannie, daar bent al. Nou, zie maar eens op het bed. Ik ben er klaar voor je. Miauw, waar haast het hoor, beer Boeloe? Waar ben je klaar voor? Nou, zie dan, Jannie. Op mijn bed. Een grote, grieze doze. En een lekkere, warme tekken. Miauw, de poeskes. Och ja, wat ben ze lief en lief. En wat liggen ze lekker te sliepen. Miauw. En dan wist weer eens van niet zeker. Nou zucht beer Boeloe verheerd op. Hoe bedoelst? Miauw, domme beer. De poeskes binnen er al. Ik ga ze al krijgen. Ik zou daar even opheljen om ze te bezien. Miauw. Die Jannie. Ze had de poeskes al kregen. Leuk, hè? Maar waar zou ze verstoppen hebben? Mooi maar wesjen. Hé? Lekker sliepen.